van harte welkom bij deze Alzheimer Café-uitzending van de maand juni. Vanavond hebben we het thema: wat betekent het voor de naaste als de persoon met dementie wordt opgenomen? Bij mij staat Ines Tromp, van harte welkom. Dankjewel. Ik ben Nicole en ik wens u een fijne uitzending. Ines, van harte welkom. Ja, dankjewel. Het thema van vandaag is: wat betekent het voor de naaste als de persoon met dementie wordt opgenomen? Een hele mond vol, Zeker. Ja. maar het is ook een hele mond vol. Wil je je eerst even voorstellen, zodat mensen weten waarom jij hier bij ons bent vandaag? Ja. Ik ben Ines Tromp, ik ben maatschappelijk werker bij de zorggroep. Ik werk er nu 3,5 jaar. Ik ben werkzaam in de regio Bergen, Venray en Horst. In alle zorginstellingen in die omgeving. Oké. En maatschappelijk werker ben je, zeg je. Wat doet maatschappelijk werk? Maatschappelijk werk ondersteunt naasten en bewoners bij praktische vraagstukken. Zoals over wetten en regelgevingen, eigen bijdrage CRK, financiële vermogen, administratie, daarin ondersteunen wij. En bij een stukje wettelijke vertegenwoordiging. En naast die praktische vraagstukken ondersteunen wij ook bij de psychosociale hulpvragen. En dan moet je denken aan een stukje rouw en verlies. Hoe ga ik om met de veranderende woonomgeving? En eigenlijk alles wat daarbij komt kijken. Mm-hmm. En is dat dan vooral voor degene met dementie of voor de naaste? Of hoe moet ik dat zien? Eigenlijk iedereen die bij ons woont in een zorginstelling, daar bied ik begeleiding aan. Dus ook voor mensen met lichamelijke beperkingen. Maar ook voor mantelzorgers, naasten, iedereen die daarmee te maken heeft. Oké. Ja. Oké. En je zei net wettelijke vertegenwoordiging? Ja, wettelijke vertegenwoordiging. Als iemand bij ons komt wonen, hebben wij een eerste contactpersoon nodig. Die wij kunnen bereiken op het moment dat er iets aan de hand is. Waarmee wij kunnen overleggen voor medische beslissingen te nemen. Maar soms zijn er geen familieleden en moet er een stukje wettelijke vertegenwoordiging georganiseerd worden. En dan moet je denken aan mentorschap, bewindvoering. Ja. En daar ondersteun jij ook bij. Ja. Je zei al, het is niet alleen voor psychische vraagstukken, psychosociale vraagstukken, zoals dat zo mooi heet. Hè? Want dat wordt denk ik vaak geassocieerd met maatschappelijk werk, maar ook voor praktische vraagstukken die mensen hebben. Ja, klopt. Ja. We begeleiden ook en ondersteunen ook en adviseren ook bij praktische vraagstukken. Ja. En die zijn er tegenwoordig genoeg, denk ik, met die alle wetten en heel regelgeving. Veel. Ja, zeker. Ja. Als je kijkt naar de psychische vraagstukken, psychosociale vraagstukken, als iemand in een verzorgingstehuis gaat wonen, dat betekent veel voor diegene, maar ook natuurlijk heel veel voor de naasten. Ja. Vinden mensen dat dan niet lastig om daarover te praten? Nou, mijn ervaring is eigenlijk dat dat wel meevalt. Bij de hulpvraag komt ook vaak vanuit de mantelzorgers zelf. Dus zij weten waarom wij langskomen, hè, want wij gaan bij mensen thuis vaak langs. Om een vertrouwde omgeving te zijn. Als we merken tijdens een gesprek dat iemand er moeite mee heeft om daarover over te praten, dan proberen we in eerste instantie een vertrouwensband op te bouwen. Want het hoeft niet allemaal binnen 1 of 2 gesprekken opgelost te zijn. Hè. We hebben de ruimte en tijd voor de mensen. Dus, ja. En je zei, de vraag komt vaak vanuit de mantelzorger zelf of vanuit de naaste zelf. Hoe gaat dat dan? Meldt hij zich aan of kom jij zelf langs om je voor te stellen? Of moet hij formulieren ergens invullen? Of hoe werkt dat? Dat niet. Gelukkig. Mensen komen bij ons wonen, maar er zit natuurlijk een netwerk omheen. En dat netwerk heeft een opnamegesprek op het moment dat iemand bij ons komt wonen. En tijdens dat opnamegesprek is er een zorgcoördinator en een arts soms aanwezig. En die kijken dan ook van, heeft de mantelzorg misschien behoefte aan een gesprek? En dan bieden zij maatschappelijke hulp aan. Gedurende de opname kijken zij ook van, misschien is er wel sprake van overbelasting. Of merken wij dat iemand moeite heeft, een stukje levend verlies. Dan geeft ze aan van, heeft hij misschien behoefte aan ondersteuning daarin. En dan komen wij om de hoek kijken. En soms mensen al zelf van, ik wil graag maatschappelijk werk. Ja, en dan krijgen wij een signaaltje. Dat kan ook. Ja, en als iemand moeite heeft met dat het zover is, zeg maar, er verandert natuurlijk heel veel. Wat kan je dan voor diegene betekenen? Kun je daar een voorbeeld van noemen? Ja, wij komen dan op bezoek bij die mantelzorger, de naaste.
En kijken dan waar de hulpvraag ligt van iemand. En wat wij vaak zien is toch de hulpvraag levend verlies. Dus het rouwen om iemand die er nog is. En daarin gaan wij dan samen een hulpverleningsplan opstellen met doelen. Om dan die begeleiding te bieden. Dus het wordt echt vanuit een samenwerking in plaats van dat ik iemand alleen ga begeleiden en dingen aan ga dragen. Dus vooral kijken wat past bij iemand zelf daarin. En dan brengen wij draagkracht en draaglast in beeld. Dus iets wat iemand nog op de benen houdt en waar iemand stress van ervaart. En daarin proberen we een balans te vinden, samen. Dan kan je daar een voorbeeld van noemen? Is het dan dat je bijvoorbeeld gaat kijken met iemand welke dingen die kan gaan doen om weer wat meer energie te krijgen? Ook. Of dingetjes juist weglaten die heel veel energie kosten? Want dat is draagkracht, draaglast, hè? Ja, allebei eigenlijk, inderdaad. Bijvoorbeeld bepaalde sporten of sociale steun die ze altijd ervaren hebben, maar die toch een beetje weggevallen is gedurende de periode dat die persoon nog thuis woonde. Hè, waar veel mantelzorgtaken bij kwamen kijken. Om het toch weer op te gaan pakken. Ja. Wij gaan niet mee met de mensen naar de sportclub of bij vrienden langs, maar proberen ze wel die drempel over te laten gaan. Ja. En dan kijken denk wat de drempel is en hoe kan je er dan overheen. Ja. Hey, en jij komt in beeld bij zo gauw er sprake is van een opname. Dus je hebt niet van doen met het moeilijke vraagstuk wanneer is het tijd voor de opname. Hè? Want dat ligt ervoor nog. Ja, dat ligt inderdaad echt een beetje bij de trajectbegeleiders, bij de huisarts, om daar het gesprek over aan te gaan. Ik ben ook werkzaam op de geriatrische revalidatie. En daarin merken we wel dat wanneer iemand lichamelijk niet meer herstelt, dat we dan wel dat gesprek voeren over dat opname wenselijk is. Ja, okay. Maar dat is niet met dementie. Nee. Oké. En zijn er wel, want je zei net al, ik ga niet mee naar sportclubs en dat soort dingen. Zijn er wel gesprekken waar je mee gaat? Of ben je vooral in de ondersteunende rol richting de mantelzorgers, zeg maar? Vooral in de ondersteunende rol, maar mocht tijdens onze gesprekken blijken dat er extra ondersteuning nodig is, bijvoorbeeld vanuit de WMO, en er moet een keukentafelgesprek plaatsvinden. Mocht diegene het prettig vinden, kunnen wij daar wel bij aansluiten. Om daar te ondersteunen. Ja. Ik kan me voorstellen dat dat wel fijn is. Soms wel. Dat ligt natuurlijk ook aan het netwerk van de mantelzorger wellicht weer. En nou is iemand opgenomen en die woont al een tijdje. Blijf jij dan beschikbaar voor de mantelzorger, voor de naaste? Ja, eigenlijk tot overlijden zeg maar mag ik inzetten. Ik probeer wel na zoveel gesprekken een keer de begeleiding ook af te ronden. Maar dat is echt allemaal in overleg en kijken wat nodig is en past bij de situatie. Ja, het is natuurlijk ook niet een goed teken als iemand jou heel lang nodig heeft. Nee, hè? Eigenlijk. Echt te kijken naar de eigen regie van iemand, zodat diegene uiteindelijk zelf verder kan. Ja. Maar het is niet zo dat, stel dat er dan een periode is geweest dat het goed ging en er gebeurt wat. Hè, dat kan natuurlijk, er gebeurt van alles in het leven van mensen. Ja. Dan kunnen ze wel eventueel weer een beroep op jou doen. Ja. Soms heeft iemand, of misschien wel vaak, weet ik niet, met dementie best wel moeite om te wennen op een nieuwe plek. Dat is ook moeilijk voor de naaste om dat te zien. Kun je daar iets in betekenen? Ja, wanneer mogelijk. Hè. Het is niet altijd mogelijk als iemand bij ons opgenomen wordt om nog een goed gesprek te voeren met iemand met dementie. Maar wanneer mogelijk proberen wij daar wel in te kijken van waar had iemand voorheen altijd behoefte aan, wat had iemand aan hobby's. En daarin weer datgene terug proberen te halen, zodat toch een beetje een eigen plek kan creëren. Een vertrouwde plek. Dus probeer je wel een beetje verbinding dan in te zoeken. Met... En dan met naast in dat geval, want het is natuurlijk verschrikkelijk al als je partner bijvoorbeeld, als die opgenomen wordt. Maar het lijkt me helemaal verschrikkelijk als je elke keer ook nog ziet dat hij er daar niet wil zijn en bijvoorbeeld mee naar huis wil, wat niet meer kan. Kan je dan ook weer steun bieden aan die naaste? Hoe ga je daarmee om? Wat moet je dan zeggen? Wat zeg je juist niet? Ja. Die vraag kijken we inderdaad al regelmatig. Moeite met afscheid nemen of een leugentje moeten vertellen om weer naar huis te gaan. En daarin kijken we ook heel erg van wat heeft iemand daarin nodig? Wat is hetgene wat jij lastig vindt op dat moment? Mocht je bijvoorbeeld tijdens het afscheid nemen ondersteuning nodig hebben, dan kijken we met de zorg samen of zij die ondersteuning kunnen bieden.
Maar we kijken ook van wat kun je dan aangeven? Hè? Wat is de beste manier om goed afscheid te nemen op dat moment? Inderdaad, wel een leugentje, niet een leugentje. Wel een leugentje, ja. Het is moeilijk om... Ja, dat is lastig. Ja. En je kunt dat ook niet natuurlijk... Je hebt niet één riedel, zeg maar, wat voor iedereen werkt. Hè? Iedereen is anders. Ja, klopt. Ja. Je zei net al, je had het even over de trajectbegeleider. Die zit in het traject daarvoor al, is dan al heel erg in beeld. Heb jij wel contacten met bijvoorbeeld een trajectbegeleider? Ja, trajectbegeleider is inderdaad betrokken op het moment voor opname. Hè. Dat stopt op wanneer opname aan de hand is. En als de trajectbegeleider merkt van die mantelzorger naaste heeft nog behoefte aan begeleiding, dan krijg ik een signaaltje in overleg natuurlijk met die naaste van zou jij eerst de begeleiding voort kunnen zetten. Ja. Dus wordt een soort overdracht gedaan. Het is wel goed dat je dat zegt. Het is niet zo dat trajectbegeleiders achter de rug om van iemand jou gaan benaderen en dat jij in één keer, dat mag niet. Dat is ook niet allemaal inderdaad vrijwillig. En overleg. Zo hoort dat ook natuurlijk. Ja. Hey, en ga je naar de mensen met dementie en de mantelzorgers toe? Of moeten die bij jou ergens komen? Heb jij een praktijkje of zoiets? Of hoe zit dat? Ik zeg altijd, mijn kantoor is mijn auto. Dus, Ik ben benieuwd hoe die eruit ziet. Een kleine Peugeot. Dus, ik werk op 12 verschillende locaties. Dus ik heb geen vast kantoorplek. Dus ik ga vaak naar de mensen toe, thuis. Praktisch, voor mij handig. Maar ook omdat ik vaak merk dat mensen het fijn vinden om in een vertrouwde omgeving het gesprek te voeren. Ja. Mochten ze zoiets hebben van, nou dat wil ik echt niet thuis, dan kunnen we natuurlijk altijd een plekje ergens zoeken. Dan kan dat ook. Ja, inderdaad. Kan het ook. Ik denk dan, mensen vinden dat fijn thuis, maar misschien zijn er ook mensen die het juist niet thuis willen. Dat kan natuurlijk ook. Ja. En we hebben het al een beetje gehad over dat aanmelden. Hè? Je kunt dat aangeven, begrijp ik, als je daar behoefte aan hebt. Maar ik begrijp dat er rondom de persoon met dementie ook wel een zorgteam zit die daar ook wel in de gaten houden en aankaarten. Vooral richting mantelzorgers lijkt me dat soms wel belangrijk, omdat die nog heel erg in een zorgrol zitten natuurlijk. Zijn er dan ook kosten aan verbonden voor mensen die met jou willen praten? Op het moment dat iemand bij ons woont, zijn er verder geen kosten aan verbonden. Dat wordt allemaal betaald vanuit die wet langdurige zorgindicatie. Ook voor de naaste niet? Ja. En zit er dan een maximum aantal gesprekken aan? Of, dus echt kijken wat is nodig. Hè? Op het moment dat de naasten veel moeite hebben met opname, een stukje levend verlies ervaren, dan is het natuurlijk wenselijk dat wij in beeld komen. En ook om die zorgmedewerkers daarin wat te ontlasten. Om goed die begeleiding te kunnen bieden, zodat die naasten uiteindelijk ook weer de juiste begeleiding aan de bewoner kunnen bieden. Ja, zo hangt het allemaal met elkaar. Zo hangt het allemaal samen, dus het wordt allemaal gewoon gefinancierd. Je had het net ook al over levend verlies. Dat is natuurlijk een belangrijk thema voor waarin de opname een pijnlijke mijlpaal is natuurlijk, vooral voor de mantelzorger. Wat kan je daarin voor mensen betekenen? Want ik denk dat er vaak, weet ik niet, hoop ik ook niet, maar ik verwacht dat er best wel vaak wordt gezegd, oh nou heb je de handen weer vrij en dan kan je weer lekker je ding doen. En er wordt goed voor hem of haar gezorgd, dus, maar zo werkt het natuurlijk. Zo werkt het tegenwoordig niet meer, inderdaad. Nee. En dan rondom het stukje levend verlies. Iemand verliest de partner letterlijk aan zijn zij. Hoe kan je daar daarmee omgaan? En wat wij vaak doen is het stukje uitleggen wat is levend verlies. Heel veel mensen hebben niet eens in de gaten dat dat bestaat. Rouwen komt vaak kijken bij overlijden, denken ze. Maar we weten gewoon dat er ook een rouwproces is op het moment dat iemand nog kan leven. Hè? Dus die lichamelijk en geestelijk achteruit gaat. Dus daar ook uitleg over geeft van wat houdt dat in. En dat komt echt overeen met een rouwproces. En door daar uitleg over te geven en het gesprek over te voeren, merk je al dat er veel meer begrip komt van mensen naar hun eigen situatie. Ja, de uitleg helpt dan denk ik al. Hè? Ik ben niet gek, het is normaal wat ik voel. Het is normaal wat erbij komt. En ik mag dat ook voelen. Ja, precies. Ja, precies. Ines, het hele thema levend verlies is heel belangrijk. Wat ik ook wel hoor is dat het heel veel impact kan hebben als iemand, eigenlijk daar hadden we het net al over, als iemand daar niet wil zijn. Maar er zijn ook mensen die
zelfs met tussenkomst van een rechterlijke uitspraak zeg maar, opgenomen moeten worden. Hoe gaat dat dan? Kan je daar dan ook nog extra iets in ondersteunen of bieden? Voor de bewoner op dat moment kan ik het gesprek aangaan hoe dat voor diegene is. Maar wat ik vaak merk is dat juist heel veel bij de mantelzorgers naasten veel bij komt kijken. Rechterlijke machtiging, dus een gedwongen opname eigenlijk, is natuurlijk niet niks. Nee. Iemand wordt uit huis gehaald en vaak met een smoesje. Bijvoorbeeld je gaat naar dagbesteding toe en wordt daar geplaatst. En daarin gaan wij het gesprek wel aan of bepaalde gevoelens die daarbij komen kijken. Schuldgevoelens, boosheid, verdriet. Het samen kijken van hoe kunnen we die gevoelens een juiste plek geven om toch door te gaan. Ja, schuldgevoel ook denk ik veel. Hè? Niet altijd reëel, maar wel, iemand ervaart dat natuurlijk wel zo. Je kan ook niet altijd anders, maar dat maakt het gevoel niet anders. Nee, dat is vaak de gevoelens en gedachten die in tegenstrijd zijn met elkaar. Als iemand opgenomen wordt, wat gebeurt er dan eigenlijk voor de mantelzorger? Want degene die opgenomen wordt, daar is allerlei zorg omheen natuurlijk. Die moet een plek, het is natuurlijk fijn als hij een plek weet te vinden. Die gaat in een nieuw stramien mee van de instelling. Maar een mantelzorger die heeft van 24 uur zorg in één keer een heel stuk minder zorg, zeg maar. Merk je dan vaak dat mensen in een soort in een gat vallen of zo? Of dat ze ook niet weten wat ze met hun tijd moeten? Of merk je bijvoorbeeld, er zijn heel veel vragen achter elkaar, merk ik. Ik kan me ook wel voorstellen dat iemand de partner niet goed los kan laten en heel veel erbij blijft, bijvoorbeeld. Ja, wat ik merk is dat we vooral die mantelzorger niet moeten vergeten. Iemand komt bij ons wonen, maar die mantelzorger valt eigenlijk in eenzelfde soort gat. Zoals je dat net benoemde inderdaad, maar ook een hele andere aanpassing van de omgeving, toch alleen thuiskomen. Wat natuurlijk heel veel emoties met zich meebrengt. En ik denk dat we daar soms echt wel meer aandacht voor mogen besteden. Maar dat we daar steeds meer mee bezig zijn. Door bijvoorbeeld maatschappelijk werk aan te bieden en daar het gesprek over aan te gaan. Hoe ga je die structuur thuis weer vinden? Daar inderdaad, wat je zei, 24 uur bijna iemand over de vloer aan professionele ondersteuning, naar helemaal niemand meer over de vloer. Dat is natuurlijk een grote verandering. Ja. Mantelzorgers zijn vaak overbelast. Hè? Ik denk veel vaker dan dat ze zelf toe willen of kunnen geven. Ik denk dat de meeste opnames komen vanwege overbelaste mantelzorgers. Wat echt natuurlijk niet vreemd is. Nee. Nou heb ik wel eens begrepen dat het dan ook belastend kan zijn voor een mantelzorger als die na de opname de eerste contactpersoon is. Omdat je dan wellicht voor je gevoel de verantwoording of de spanning zeg maar niet los kunt laten. Kun je daar ook iets in kiezen of doen jullie daar ook wat mee? Ja. Er zijn wel wetten en regelgevingen ook over. Eerste graads familieleden die als eerste mogen beslissen. En bovenaan staat partner, daarna de kinderen. En mochten die zoiets hebben van, ik vind het echt te zwaar om dit te doen. Dan kunnen we altijd in overleg kijken. Van, kunnen we een onafhankelijke mentor bijvoorbeeld aan laten stellen. Maar we kunnen ook kijken, is er iemand anders binnen de familiekring, sociale kring, die dat over zou willen nemen. Maar dan moeten we dat wel laten vastleggen en vaak wel bij een rechter. Dus de tip, regel dat vooraf bij de notaris. Dus contactpersoon is niet zomaar bel mij als er wat is. Nee, er komt wel wat meer bij kijken dan dat. Ja. Maar goed, dat is ook wel belangrijk denk ik om voor mensen dat ze zich dat realiseren. Omdat het belangrijk is, kan ik me voorstellen dat het inderdaad voor sommige mantelzorgers ook wel heel belastend kan zijn. Zeker. En niet iedereen heeft natuurlijk een uitgebreid netwerk wat daarin dingen kan overnemen. Heb ik, niet echt gelukkig, maar stel ik heb een partner en die is opgenomen en ik zit nog in die 24 uur zorgmodus en nu is die opgenomen en dan moet ik alles uit handen geven. Klopt dat? Nee, dat klopt niet meer. Nee. Mag ik zelf ook nog dingen doen? Zelfs, ja.
We horen hier al geroezemoes in de zaal. Hè? Het wordt langzaamaan steeds moed, hè? Steeds meer moed. Er wordt wel verwacht dat ik als mantelzorger of als naaste taken op me blijf nemen. Ja, zeker. Ja, we hebben gewoon te maken met een vergrijsde samenleving. Hè? Steeds meer ouderen. Maar daarnaast ook steeds meer ouderen en het zorgpersoneel die met pensioen gaan. Maar ook steeds minder mensen die kiezen voor de zorg. Dus om de juiste zorg nog te kunnen blijven bieden, hebben we familie gewoon heel hard nodig. Ja. En stel nou dat stel nou dat ik dat als familie of als partner zeg maar gewoon niet trek. Moet mijn partner dan weer weg? Of wordt hij dan maar alleen gelaten? Of kunnen we zoeken naar oplossingen? Of hoe zit dat dan? Er wordt altijd gezocht naar oplossingen. Er wordt samen gekeken van is er iemand anders in de familiekring, de sociale kring, die daarin wat zou kunnen betekenen. Maar er kan ook met vrijwilligers dingen opgelost worden. En als er echt niks is, dan hebben we nog wel andere instanties zoals Sarenhuis die we inzetten om toch de juiste zorg nog te kunnen blijven bieden. Ja. En aan wat voor dingen moet ik dan denken? Moet ik dan bijvoorbeeld mijn partner echt verzorgen en wassen? Of gaat het meer omdat ik zorg dat hij, weet ik veel, dat zijn kamer gepoetst is? Of waar moet ik eigenlijk aan denken dan? Wat wordt er van me verwacht? Er wordt altijd gekeken naar wat iemand zelf ook nog zou willen doen. Hè? Dus een stukje verzorgen, wat iemand thuis misschien altijd al deed. Hè? Dat douche je 1 of 2 keer in de week. Ik zou dat graag willen blijven doen, dat mag. Maar het is vooral kijken, een stukje nagelverzorging bijvoorbeeld. De kamer poetsen, meegaan naar activiteiten. Meer de dingen eromheen dan echte zorgtaken. Want iemand zit er natuurlijk niet voor niets ook. Nee, precies. Dus daarom vraag ik het ook. Maar inderdaad, er zijn natuurlijk ook genoeg voorbeelden denkbaar waarbij partners dat wel graag nog een stukje zouden willen doen. En dat is allemaal bespreekbaar. Ja, en dan wordt er gekeken, kan iemand dat dan nog zelf doen? Of moeten wij diegene daarin wat tips geven misschien wel om het zelf te kunnen blijven doen? Of is er nog wat ondersteuning nodig vanuit de zorg daarin? Het wordt allemaal samen bekeken van hoe kunnen we de beste zorg bieden voor diegene. Ja. En wat voor praktische dingen kun je nog meer noemen die ik zou kunnen doen? Dat is dan met name, zei je, meegaan naar activiteiten en zo. De kamer poetsen, is dat? Kamer poetsen, tuin bijhouden. Ik heb hier een hele mooie activiteitenplacemat waar eigenlijk heel veel dingen op staan waar we aan kunnen denken. Dus concrete voorbeelden. Daar staat bijvoorbeeld ook op bij het ondersteunen bij het eten en drinken tijdens maaltijden. Naast activeren om zelf samen brood te smeren, eventueel helpen bij koken, maar ook inderdaad de ramen bijhouden van de tuin. Ja, je kunt het zo gek niet bedenken eigenlijk. Het is nogal wat, hè? Wat er dan eigenlijk ook gevraagd wordt van een mantelzorger. Ik kan me voorstellen dat het fijnste is als een mantelzorger dan ook zijn of haar netwerk wat in durft te zetten, maar dat daar ook best wel een belemmering in kan zijn, zeg maar, om dat te vragen. Want als je dat als mantelzorger allemaal moet doen, dan is je partner woont wel ergens anders, maar gevoelsmatig denk ik dan, dan ben je nog... Dat doen. En die waren al overbelast, hè? Gebeurt er ook veel dat er dan bijvoorbeeld kinderen of buren of weet ik veel wie een steentje bij komen dragen? Ja, de zorgmedewerkers worden ook geschoold om te kijken, om netwerk in kaart te brengen. En vanuit daar te kijken wie kan wat betekenen. Hè? Dus ging iemand voorheen naar een kaartclubje toe, kan dat kaartclubje misschien naar de woning komen. Om dat soort dingen ook in stand te blijven houden. Want het is niet als iemand opgenomen wordt dat in één keer alles eromheen stopt. En dat zie je vaak nog wel gebeuren. En is dat iets wat steeds meer gebeurt, zeg maar? Waar mensen ook steeds meer toe bereid zijn? Of is dat nog te vroeg om dat te zeggen? Het is echt een grote landelijke ontwikkeling. Niet alleen voor de naasten en familie, maar ook voor de zorgmedewerkers. We moeten daar nog echt heel erg aan wennen om ook hun soms los te laten. En wij merken dat zorgmedewerkers natuurlijk vaak opgeleid zijn van wij doen dat wel. Wij nemen het wel over. Dus het is echt nog een grote ontwikkeling op dit moment. Maar het is wel echt gewoon nodig, want anders gaan we de zorg gewoon niet meer kunnen bieden.
Maar dat kan me wel voorstellen, ook van zorgmedewerkers, zij willen zorgen. Hè? Ja, en zij zien daar iemand met zorgbehoeften zitten en een naaste die overbelast is. Dus ik kan me voorstellen dat je dan gewoon eigenlijk heel erg graag... Ja. Maar het lukt gewoon niet altijd meer. Nee, het is echt maar goed, dat zien we ook wel op de landelijke campagnes terug. Maar het is echt een maatschappelijk issue, zeg maar. Een maatschappelijk thema wat we met z'n allen moeten oplossen. Ja. Nou, laten we hopen dat we daar vanavond een eerste zetje voor... Bekendheid erover is al fijn, om dat eerste gesprek te kunnen voeren. Ja. Nou, Ines, volgens mij hebben we heel veel besproken. Zijn er nog dingen die je zelf nog wil benoemen, wat we vergeten zijn? Volgens mij hebben we alles wel gehad, denk ik. Ja, je bent er voor degene met dementie, maar vooral ook voor de naasten. Dat is belangrijk om te zeggen. Ja. Oh ja, we hadden nog straks een vraagje. Het is wel goed om dat even te benoemen. Jij bent van de zorggroep, maar bij andere instellingen, als mijn partner bij een andere instelling terechtkomt, daar zijn ook soortgelijke... Die hebben ook een Ines. Ja. Eigenlijk wel, ja. Gelukkig. In principe heeft, voor ik weet, elke zorginstelling hier in de omgeving een maatschappelijk werker. Ja, het is goed om te weten. Oké. Dan wil ik jou hartelijk bedanken, Ines, voor deze heldere uitleg. En je mooie werk, de uitleg van je mooie werk. Ik denk dat het bijzonder werk is en belangrijk werk. Ik ga afscheid nemen van jullie thuis. De volgende uitzending is, ik moet heel even spieken, maandag 8 juli. De caféavond is maandag 8 juli. De uitzending is een paar dagen later. Wij nodigen u van harte uit hier bij ons in het café. Het is vanavond ook weer lekker druk. Het is hier altijd gezellig. Dus kom vooral een keer hierheen, naar de Kemphaan. Maandag 8 juli is het thema tandzorg voor mensen met dementie. Een belangrijk onderwerp. Ook een onderwerp wat echt wel aandacht behoeft. Dus daar gaan we dan verder op in. Voor nu wens ik u allen een fijne avond. En... fijne dag, afhankelijk van wanneer u dit kijkt. En graag tot de volgende keer. Dankjewel.